Oké, ik weet dat het lang geleden is, maar ik denk dat het tijd is om dit opnieuw te proberen. Dus hier gaan we dan. Ik heb eigenlijk ook nog een nieuwe naam voor deze video's nodig, want recap wil ik eigenlijk niet opnieuw gebruiken. Dus als jullie suggesties hebben, zijn die zeker meer dan welkom. Maar genoeg doorgerateld. Dit was het gamingnieuws van de voorbije week. En beginnen doen we met de rampzalige lancering van Suicide Squad Kill the Justice League seizoen 1. En ja, ik weet dat het meer dan een week geleden is, maar ik wil het er toch even over hebben, want oh man, dat was een fantastische shitshow. Ja, sorry Warner Brothers, maar deze ga ik niet tof vinden. Don't blow this for us, man. Die eerste uitbreiding, wel, het was altijd al een beetje een make-or-break moment voor de, laten we eerlijk zijn, geflopte live-service game. En nu weten we dat het waarschijnlijk een van de eerste nagels in de doodskist zal geweest zijn, want ja, Season 1 heeft amper nieuwe spelers gelokt en er praktisch geen enkel kunnen houden. Op de dag van de lancering was er een piek van meer dan 3000 spelers, maar na een paar dagen zakte dat al terug naar ongeveer 400 spelers. En hoe kon het ook anders, met enkel een reskin van de 6 of zo missies die al in de game zaten en een boss battle op het einde waarin, ja, je raadt het al, je Brainiac opnieuw moest verslaan. Al was het gevecht geen gereskinde Flash, zoals in de main game, maar wel een gereskinde Green Lantern. Ook lichtjes uit de main game gehaald dus. En in seizoen 2 moeten we dan Brainiac verslaan in een Batman gevecht zeker? Ik vraag me nu eigenlijk af wat Rocksteady gaat doen als je alle gereskinde gevechten gedaan hebt tegen seizoen 5. Want er zijn maar 4 Justice League leden in de game waar je tegen moet vechten. Gaan ze dan in seizoen 5 echt wel met nieuwe content komen of gaan ze gewoon opnieuw beginnen? Nee, dat zien we dan wel zeker. Maar één iets is zo goed als zeker. Na seizoen 5 denk ik niet dat er nog een zesde seizoen of een jaar 2 zal komen. En ja, over seizoen 1 dan heb ik eigenlijk nog niks verteld over de main event, de Joker. Een nieuw speelbaar personage die je gratis kan ontgrendelen, al moet je daarvoor eerst een tiental missies spelen en grinden om verder te levelen. Want een nieuw personage krijgen bij de start van een nieuw seizoen, daar doen ze bij Warner Brothers gewoon niet aan mee. Tenzij je er 10 euro voor neemt. Prachtig. In ander niet zo positief nieuws, een soort van... Ubisoft heeft deze week een nieuwe trailer voor Star Wars Outlaws uitgebracht en ik moet als Star Wars fan toegeven, het ziet er eigenlijk echt wel goed uit. Kijk gewoon zelf even mee naar deze trailer. You crossed their boss Sliro, and now he wants you gone. Rob his fortune and buy your freedom. This job, it's a death wish. I'm in. Out here, you live and die by your reputation. You want to survive? Know the players. You're new to this world. What's your problem? Come back when you're not. Jabba, right? Look, don't try anything. I got a whole crew surrounding the... Okay, we're skipping that part. De trailer zelf werd in het algemeen eigenlijk vrij goed ontvangen. De aankondiging van de 3 verschillende edities, net iets minder. Zeker omdat de duurste editie, de Ultimate Edition, op console €140 kost. Dus voor €60 bovenop de gewone editie krijg je wel toegang tot de Season Pass, dat 3 exclusieve missies bevat. Eentje daarvan, Jabba's Gambit, die kan je al meteen op de lancering gaan spelen. Met andere woorden, het is een missie dat in de main game zat, maar er dus uitgehaald is om de Season Pass te kunnen verkopen. Oké, in het Season Pass zitten ook wat cosmetics voor Kay en Nyx. En naast de Season Pass krijg je ook nog 2 andere cosmetic pakketjes, 3 dagen vroeger toegang tot de game en een digitaal artbook. De Gold Edition, die kost €120 en komt met de base game, Season Pass en de 3 dagen vroege toegang. De standaard editie, die kost de jammer genoeg gewone prijs van €80, of als je echt correct wil zijn, €79. En op PC zijn alle edities wel €10 goedkoper, dus als je PC het aan kan, misschien beter op PC kopen.
Ubisoft heeft meteen ook bekendgemaakt dat je een actieve internetverbinding nodig hebt om de game te kunnen installeren. Zelfs als je een fysieke editie op console koopt. Het was dat laatste beetje nieuws waar de meeste mensen echt niet goed op gereageerd hebben. En ik kan het er niet kwalijk nemen, want dat wil zeggen dat als je binnen een paar jaar de game opnieuw wil installeren en Ubisoft de servers offline heeft gehaald, dan heb je pech. Want zelfs al heb je een fysieke kopie, dan kan je de game gewoon niet meer installeren. En het is die nood aan een altijd actieve internetverbinding om zelfs maar games te kunnen installeren dat perfect aansluit bij het statement van Philippe Tremblay, het hoofd van Ubisoft's abonnementendienst, dat hij in januari gaf. Namelijk dat spelers comfortabel moeten worden met het idee dat ze games niet meer bezitten. Dat zei hij in een interview met GamesIndustry.biz. En in hetzelfde quote gaf die aan dat wij, de gamers, ook comfortabel zijn geworden met het concept onze films en tv-reeksen niet meer te bezitten. Al heeft hij duidelijk mijn klein collectietje nog niet gezien. Ook zei hij dat we onze muziek niet meer bezitten door de komst van diensten zoals Spotify en Apple Music. Volgens Tremblay ervaren gamers, wij dus, nu diezelfde als het een tragere overgang voor hun gamebibliotheek. Maar er is volgens hem wel een heel groot voordeel, want hierdoor verlies je nooit toegang tot die games. Ook verlies je jouw voortgang nooit, zelfs als je op een ander systeem wil gaan spelen. De savefiles die zijn altijd veilig online. En dat is best ironisch, want een paar weken na zijn quote haalde Ubisoft de servers voor de crew offline, waardoor dat de game niet alleen onspeelbaar geworden is, maar iedereen dus ook hun voortgang in die game kwijt was. Om de zaak nog erger te maken, kwam ik toen ik dit segment aan het schrijven was, dan nog eens het nieuws tegen dat Ubisoft niet alleen de servers voor de crew offline heeft gehaald, maar nu ook actief is begonnen met de game van gebruikers hun accounts te verwijderen. Zo hebben verschillende spelers op PC gemeld dat ze plots geen toegang meer hebben tot de game in hun bibliotheek. Ze hebben allemaal dezelfde melding gekregen dat ze geen toegang meer hebben tot de game en ze dus opnieuw moeten kopen om verder te kunnen spelen. Waarom Ubisoft dit juist doet is officieel niet bekend, al lijkt de reden hiervoor te zijn dat verschillende modders een patch aan het maken waren waardoor dat de crew toch offline speelbaar zou blijven. Bijna vergeten, Star Wars Outlaws verschijnt 30 augustus op PC, PlayStation 5 en Xbox Series S en X. De ontwikkeling van Project Polaris, ofwel The Witcher 4 bij CD Projekt Red, is nu ook echt van start gegaan. Dat blijkt uit het nieuws dat er nu meer dan 400 ontwikkelaars aan de game aan het werken zijn. Dat nieuws was naar buiten gekomen tijdens een zogenaamde earnings call met investeerders. Het zal waarschijnlijk dus wel nog enkele jaren duren voordat we met de nieuwe Witcher aan de slag zullen kunnen gaan. Zeker ook doordat CDPR wil breken met hun oude cultuur van crunch en dat ze beloven dat The Witcher 4 geen The Witcher 3 in een nieuw jasje zal zijn. Dus ik schat dat we hem te vroegste in 2028 of zo mogen verwachten. Piotr Nilubovic, de CFO van CD Projekt Red, heeft tijdens datzelfde gesprek met de investeerders laten weten dat als Ubisoft zogenaamde quadruple A-games ontwikkelt, dan zal The Witcher 4 een quintuple A-game zijn. En daarmee steekt hij kennelijk de draak met de uitspraken van Ubisoft-CEO Yves Guillemot over Skull and Bones. Die zei dat dat een quadruple A-game was. Maar als ik terugdenk aan de staat waarin Cyberpunk lanceerde, ben ik niet echt zeker of dat CD Projekt Red eigenlijk de juiste studio was om deze grap te gaan maken. Slecht nieuws voor Dead Space fans, want EA heeft officieel bekendgemaakt dat er geen Dead Space 2 remake in de maak is. Eerder deze week liet Jeff Grubb van Giant Bomb vallen dat ze bij EA de prioriteit zouden verleggen van de Dead Space 2 remake ontwikkeling naar de volgende Battlefield game en de komende Iron Man game. Daardoor was de ontwikkeling van de remake helemaal stilgelegd. Een bijdragende factor van deze stillegging was dat de eerste Dead Space remake de financiële doelen van EA niet zou gehaald hebben. Nu heeft Electronic Arts via IGN laten weten dat er eigenlijk helemaal nooit een Dead Space 2 remake in ontwikkeling geweest was. EA zou de franchise vorige lente al opgeborgen hebben door inderdaad de tegenvallende verkoopcijfers van de eerste Dead Space remake. Oké, we hebben al redelijk wat slecht nieuws gehad, tijd voor iets beter nieuws, hè? Square Enix heeft onrechtstreeks laten weten dat het derde deel van de Final Fantasy VII Remake in 2027 zou willen uitbrengen. En ja, het is nog lang, maar het komt wel perfect uit, want dan viert de originele Final Fantasy VII zijn 30ste verjaardag. Het nieuws komt er nadat Aitai Kimochi op Twitter, of X,
informatie posten die het in het Final Fantasy VII Rebirth Ultimania boek gevonden had. Uit die informatie blijkt dat het hoofdverhaal voor het derde deel van de remake eigenlijk helemaal af is en dat Square in de nabije toekomst de voice acting sessies zou gaan starten. Final Fantasy VII Rebirth werd in 3 jaar gemaakt en Final Fantasy VII Remake producent Yoshinori Kitase hoopt dat de productie van het derde deel even lang zal duren. De enige reden waarom Rebirth 4 jaar na Remake kwam was omdat de ontwikkeling van het Intergrade DLC 1 jaar duurde. Kitase zei ook dat de grootste reden voor de vlotte ontwikkeling van Rebirth het aanhouden van de ontwikkelaars van Remake was. Take notes, alle andere ontwikkelaars. Nu, ik zou het persoonlijk niet echt erg vinden dat deel 3 pas binnen 3 jaar verschijnt, want dan heb ik eigenlijk nog meer dan genoeg tijd om zowel Remake als Rebirth uit te spelen, want ik ben eigenlijk nog maar net aan de remake begonnen. Shame on me, ik weet het. In iets wat onverwacht nieuws heeft Bethesda Games aangekondigd dat het Fallout 4 eindelijk zal voorzien van zijn next-gen update. Die update zal in de vorm komen van een nieuwe PlayStation 5 en Xbox Series versie van de game. Geen patch voor de al bestaande versie van de game dus. In deze nieuwe versie zullen spelers getrakteerd worden op 60 frames per seconde, verbeterde stabiliteit, verschillende fixes en een hogere resolutie. De next-gen versie zal in 2 verschillende modi te spelen zijn, performance of quality. Wat de verschillen tussen de 2 modus juist is, is nog niet bekendgemaakt. Maar waarschijnlijk zal de quality mode gelimiteerd zijn tot 30 frames per seconde, maar dan wel in native 4K. De update zal gratis zijn voor iedereen dat Fallout 4 bezit, en ook spelers die nog op PlayStation 4 en Xbox One spelen, zullen een update krijgen. Al zal dat enkel een update zijn met bugfixes en stabiliteitsverbeteringen. PC-spelers krijgen ook een bugfix en stabiliteitsupdate en daarnaast zal Fallout 4 ook naar de Epic Games Store komen en Steam Deck support krijgen. Maar daar stopt het niet, want alle spelers zullen toegang krijgen tot nieuwe content. Een nieuwe quest, Echoes of the Past, dat de Enclave naar de Commonwealth brengt samen met enkele nieuwe workshop items. Daarnaast krijgen we ook het makeshift weapons pack, waarin de mini nuke launcher plots gebruikt kan worden om spaarvarkens te gaan lanceren voor de een of andere reden. En ook zou je een dodelijke baseball lanceerder en nagelpistool krijgen. Oh, en om af te sluiten krijgen we ook het Halloween workshop. Dat is een pack met 38 Halloween decoraties. Editing James hier even met een onderbreking, want ik was de release datum van de Fallout 4 Next Gen update vergeten. Die verschijnt namelijk op 25 april op alle platformen. Oeh, dat waren een paar vrij grote nieuwsverhalen. Tijd voor een kleine bliksemronde. EA heeft aangekondigd dat de prijzen voor EA Play en EA Play Pro omhoog trekt. De nieuwe jaarprijzen gaan van €29,99 naar €39,99. Voor een maand betaal je nu €5,99 in plaats van €3,99. EA Play Pro stijgt van €100 naar €120 per jaar. Maar als je liever per maand betaalt, dan moet je nu al €17 per maand neertellen en dat was vroeger €15 per maand. De nieuwe prijzen gaan nu in als je nog geen actief abonnement hebt. Voor bestaande abonnees veranderen de prijzen op 10 mei. Of dit ook een prijsstijging voor Xbox Game Pass Ultimate of Xbox Game Pass voor PC met zich mee zal brengen, is nog niet bekend, want EA Play zit daar namelijk in gebundeld. Daarnaast heeft EA ook aangekondigd dat het 7e seizoen meteen het laatste seizoen zal zijn voor Battlefield 2042. Turning Point, dat in maart lanceerde, zal dus de laatste grote content update van de game zijn. EA belooft de game wel nog te ondersteunen met nieuwe challenges, events, game modes en standaard updates. De reden hiervoor is dat men de focus wil verleggen op de toekomst naar de reeks. Met andere woorden, de ontwikkeling van de volgende Battlefield game. Hiervoor zullen DICE en Criterion de steun krijgen van een nieuw opgericht team binnen EA Motive. Paradox Interactive heeft bekendgemaakt dat het geen nieuwe updates meer zal uitbrengen voor hun grand strategy game Star Trek Infinite. En dat amper 5 maanden na zijn release. De laatste grote update voor de game die kwam 3 maanden geleden uit. En de reden hiervoor is officieel niet gegeven, maar het zal waarschijnlijk wel komen doordat de game niet genoeg spelers heeft kunnen lokken om de kost voor een nieuwe update te rechtvaardigen. En in Japan is een politieagent op de vingers getikt omdat hij tijdens de werkuren op zijn Nintendo Switch zat te spelen.
Hij werd in februari tijdens een onaangekondigde inspectie betrapt. De veertiger bleek vaak naar de pauzeruimte te gaan op het kantoor wanneer het niet al te druk was. Uit onderzoek bleek nu dat de man ruim 17 uur op het politiekantoor heeft zitten gamen. Welke games hij juist speelde, dat is niet bekendgemaakt. En omdat hij meteen schuld bekende, kreeg hij alleen een formele waarschuwing in zijn dossier en krijgt hij de 17 uur dat hij gamede niet uitbetaald. Oh, en die agent speelde ook niet in het geniep in handheld mode. Nee, hij sloot zijn Switch gewoon aan op de tv van het politiekantoor en speelde zo. Het nieuwssegment sluit ik af met iets waar we als Belgen trots op mogen zijn. Namelijk dat Baldur's Gate 3 donderdagavond de BAFTA voor beste game van 2023 heeft gewonnen. Het won ook de Player's Choice Award, de award voor beste muziek en de award voor best narrative. Andrew Wincock won ook de best performer in a supporting role als Raphael in Baldur's Gate 3. De andere genomineerden voor de beste game waren Alan Wake 2, Dave the Diver, The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, Marvel Spider-Man 2 en Super Mario Bros. Wonder. Alan Wake 2 won Artistic Achievement en Audio Achievement, Viewfinder kreeg de award voor beste Britse game, Venba beste debuutgame, Cyberpunk 2077 kreeg de award voor Evolving Game, waarschijnlijk door de 2.0 en Phantom Liberty uitbreiding. Super Mario Bros. Wonder daarentegen pakte dan weer de award voor beste family game en beste multiplayer. Er werden deze week ook heel wat games aangekondigd en een groot deel hiervan tijdens het nieuwe III Initiative, een showcase volledig in het teken van indie games. Ik zal hier wel enkel de grootste aankondigingen dekken, want het zijn er gewoon te veel om ze allemaal hier te laten passeren. Maar ik zal een link naar de volledige III Initiative Showcase in de videobeschrijving linken. Slay the Spire 2, het vervolg op de populaire roguelike deckbuilder, waarin je gedoemd was om verdieping na verdieping van een verticale stad te moeten beklimmen om het kloppende hart van de toren te verslaan, die gaat volgend jaar in Early Access via Steam. Gestalt Steam and Cinder is een 2D action-adventure game dat enorm geïnspireerd is door de oudere 16-bit action-adventure games van vroeger, met diepgaande combat, Metroidvania-achtige gameplay loop en een duidelijke low-detail 16-bit artstyle. Gestalt Steam and Cinder verschijnt 21 mei op PC via Steam en op Nintendo Switch. Vampire Survivors krijgt op 9 mei een Contra-crossover in het Operation Guns DLC-pakket. Echt veel is er niet over te vertellen, alleen dat je vanaf dan met Contra-personages Vampire Survivors zal kunnen spelen en dus van hun wapens gebruik zal kunnen maken. Operation Guns komt naar alle platformen behalve PlayStation 4 en PlayStation 5, want daar verschijnt Vampire Survivors pas deze zomer op. Undermine 2, een isometrische action-adventure roguelike dungeon crawler, is aangekondigd, maar heeft nog geen releasedatum. Wel weten we dat de game 2-speler co-op krijgt en volledige mod-support door de Steam Workshop zal krijgen. De game is momenteel ook enkel bevestigd om op Steam te gaan verschijnen. Of Undermine 2, net zoals zijn voorganger, op console zal verschijnen, dat is dus nog niet bekend. Als je What the Golf leuk vond, dan ga je deze zeker tof vinden. Ik weet alleen niet wat ik erover kan zeggen. Weet je wat? Ik speel gewoon de trailer af. The Car verschijnt op 5 september op PC en heeft een demo die je nu via Steam kan spelen. De game is ook helemaal te spelen via Apple Arcade op iPhone, iPad en Apple TV. Rakugaki is in ontwikkeling bij Wabi Sabi Games en wordt uitgegeven door de Gearbox Initiative. En het is een 3D platformer waarin je als een graffiti-artiest terug kleur en leven zal brengen in het onderdrukte Cap City.
Rakugaki verschijnt dit jaar nog op PC en je kan de game nu wishlisten op Steam. Palworld krijgt dit jaar nog een arena update waarin je tegen andere spelers kan vechten in 3v3 gevechten. Als in jouw 3 pijls tegen hun 3 pijls. Wanneer de update juist zal verschijnen is nog niet bekend. Ook Ubisoft was van de partij tijdens het AAA Initiative, want ze hebben in samenwerking met Dead Cells ontwikkelaar Evil Empires The Rogue Prince of Persia aangekondigd. Een roguelike 2D action platformer waarin je als de prins Persia dus moet redden, dit keer van een hun invasie. The Rogue Prince of Persia verschijnt al snel, namelijk op 14 mei en dat enkel op PC via Steam. Wat niet tijdens het AAA Initiative aangekondigd werd, is dat The Sims 4 deze week niet één, maar twee nieuwe content packs zal krijgen, namelijk Urban Homage en Party Essentials. Urban Homage is een samenwerking met Daniel Ebonics' Udo Garanya en draait rond de Londense modetrends van de jaren 90 en de noughties. Terwijl Party Essentials, wel, de naam zegt het eigenlijk zelf, alle essentiële items bevat om een goed feestje te kunnen geven. Beide packs verschijnen donderdag 18 april en kosten €4,99 per pack. En dat waren de games die aangekondigd waren, maar welke games zijn er deze week juist verschenen? En wel, het waren er niet veel en volgende week ziet het er ook niet echt veel drukker uit. De eerste game is Children of the Sun en dat verscheen op 9 april op PC en krijgt ongelooflijk goede scores. In Children of the Sun speel je als The Girl en ben je uit op wraak tegen de cult en hun leider, The Leader. Wat deze game juist uniek maakt is dat je eigenlijk ook speelt als de kogel die afgevuurd wordt. Want iedere keer dat de kogel een doel raakt, dan moet jij ervoor zorgen dat hij zijn volgende doel vindt, want The Girl heeft maar één schot per level. Children of the Sun staat momenteel op een heel positieve 94% op Steam en een zogenaamde Strong 81 op OpenCritic. GameSpot gaf het een 8 op 10 en prees levels dat het snipen mixt met nogal macabre brain teasers. Gaming Nexus gaf het ook een 8 op 10 en zei dat de game misschien wel kort is, maar dat het heel leuke puzzels voorschotelt met een hoge replay value, zeker als je bovenaan de leaderboard wil geraken. IGN was iets minder positief en gaf de game een 7 omdat de puzzels na de eerste keer opgelost te zijn geen echte voldoening meer bieden. Botany Manor is een first-person puzzle game in een Brits landhuis in 1890 waarin je speelt als botanist Arabella Green dat haar onderzoek naar vergeten flora wil afwerken. Daarvoor moet je het landhuis en dienstuinen verkennen en puzzels oplossen om te ontdekken hoe ze die vergeten planten kan gaan kweken. Botany Manor heeft momenteel een zeer positieve 93% op Steam en een zogenaamde Mighty 84 op OpenCritic. IGN scoorde het een 8 op 10 en zei dat de slimme aanwijzingen die verweven zijn met de charmante oud-Engelse setting van Botany Manor zorgen voor een luchtig first-person puzzelspel dat de moeite waard is om te spelen. Nintendo Life gaf Botany Manor een 9 en vergeleek het met The Witness en Street Pass Garden en zei dat je je niet mag laten foppen door de cozy sfeer, want Botany Manor is gevuld met uitdagende en goed ontworpen puzzels. Botany Manor is nu beschikbaar op alle platformen en maakt deel uit van Game Pass. Broken Roads is een post-apocalyptische survival RPG dat plaatsvindt in Australië en verscheen op 10 april op alle platformen. Maar de scores zijn niet bepaald positief. Momenteel heeft het maar een zeer verdeelde score van 44% op Steam en een zogenaamde weak 63 op OpenCritic. IGN maakte de game met de grond gelijk en gaf het een 4. Het zei dat het een teleurstellende RPG is met interessante, maar slecht uitgewerkte ideeën. Broken Road doet zijn naam dus alle eer aan, maar dan in de slechte manieren. Eurogamer gaf het een 2 op 5 en zei dat Broken Roads zijn beste ideeën gewoon links laat liggen en de game onnodig langer maakt met nutteloze fetchquests, waardoor je je gaat afvragen waarom je de game eigenlijk nog speelt. PC Gamer was dan weer iets positiever als het op de score aankomt en gaf het een 64. Maar zei dat de helft van de game geweldig is, het probleem is alleen dat je de andere helft ook moet spelen. Ouch. En dan hebben we de nieuwe releases van deze week ook weer gehad. Maar welke games zijn nu juist de best verkopende games in België? Wel, dankzij Video Games Federation Belgium kan ik jullie deze top 5 best verkochte games in België aanbieden voor week 14 van 2024, ofwel van 1 tot en met 7 april.
Op nummer 5 vinden we deze week een oude bekende terug, It Takes Two. De co-op action-adventure platformer van Hazelight Studios dat uitgegeven is door EA in 2021, komt hier wel vaker terug. It Takes Two is nu beschikbaar op alle platformen. Op 4 vinden we ook een oude bekende terug, Just Dance 2024. Al gebeurt het wel niet zo vaak dat deze terug in de top 5 verschijnt. De laatste keer was rond de kerstperiode en wel, nog maar toe anders rond de kerstperiode dan dansen met vrienden en familie. Just Dance 2024 is verkrijgbaar op PlayStation 5, Xbox Series X en S en Nintendo Switch. GTA V stijgt in zijn tweede week in de top 5 twee plaatsen, van 5 naar 3. De 11 jaar oude game blijft een van de best verkochte games ooit en is zeker geen onbekende in deze top 5. Ik ben alleen benieuwd hoe lang het deze keer zal blijven. GTA V is nu beschikbaar op alle platformen behalve Nintendo Switch. Ook Call of Duty Modern Warfare 3 stijgt deze week twee plaatsen, van 4 naar 2. Call of Duty Modern Warfare 3 is voor de tweede opeenvolgende week in deze top 5 te vinden en is beschikbaar op alle platformen behalve Nintendo Switch. De eerste plaats is voor de tweede week op rij voor EA Sports FC 24 dat zijn vierde opeenvolgende week in de top 5 staat. EA Sports FC 24 is verkrijgbaar op alle platformen. En dat wil meteen ook zeggen dat Helldivers 2 na 8 weken uit de top 5 is verdwenen. Deze top 5 werd aangeboden door de Video Games Federation Belgium en is gebaseerd op digitale en retail verkoopdata in België. De digitale verkoopcijfers van Nintendo First Party Games zijn niet in deze data opgenomen. En afsluiten doen we met wat gratis games. Wel, soort van gratis games, want dit zijn de games die deze week naar Xbox Game Pass en PlayStation Plus komen. Dave the Diver lanceerde gisteren op PlayStation 4 en PlayStation 5 en werd meteen in de PlayStation Plus Game Catalog opgenomen. In deze game speel je als, wel, Dave. Een duiker overdag en sushi-restaurant uitbater 's nachts. Het is dus aan jou om de heerlijke vis die je 's nachts serveert te gaan vangen in een volgens velen leuke en vrij verslavende gameplay loop van dungeon ocean crawling overdag en simpel ogende maar uitdagende minigames tijdens de nacht. Dave the Diver was eerder al beschikbaar op PC en Nintendo Switch en nu dus ook op PlayStation. Oddballers is een online en offline multiplayer dodgeball game en het ziet er me eentje uit dat ofwel vriendschappen maakt of ze net beëindigt. Het hangt er allemaal vanaf hoe goed je tegen je verlies kan. Hoe dan ook, het lijkt me een toffe game om te spelen wanneer je een paar vrienden op bezoek hebt. Oddballers is nu gratis voor alle PlayStation Plus Extra en Premium leden. En dan is er toch een beetje goed nieuws voor The Crew fans, want The Crew 2 is opgenomen in de PlayStation Plus Game Catalog. Die kan je nu spelen als je PlayStation Plus Extra of Premium hebt. En dan krijgen we ook twee LEGO games voorgeschoteld. Al zijn het wel twee games die iets minder goed ontvangen zijn dan alle andere LEGO games, namelijk LEGO Marvel's Avengers en LEGO Ninjago Movie Video Game. Maar laten we eerlijk zijn, ze scoren dan misschien wel minder, maar alle LEGO games zijn leuk om met de kinderen te spelen. Deliver Us Mars, het vervolg op Deliver Us the Moon, is nu ook in de PlayStation Plus game catalog opgenomen. In deze third-person puzzle adventure game is het jouw job om het gestolen Ark kolonieschip terug te halen nadat het gestolen werd door het mysterieuze Outworld. Het is misschien niet de beste puzzelgame ooit, want de puzzels zijn niet meteen de meest uitdagende. En als ik dat al kan zeggen, dan ja, zwart. Het verhaal is ook niet echt super en wel de controls die durven ook wel eens tegenwerken. Maar het is gratis als je PlayStation Plus Extra of Premium hebt, dus op zich geen slechte deal. Toch? Ook Xbox-spelers krijgen wat gratis games deze week. Zoals eerder gezegd kregen ze op 9 april Botany Manor. Op 11 april kregen Game Pass-spelers een iets grotere game, namelijk Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition. En oké, het is de minst scorende Tomb Raider game van de moderne trilogie, maar blijft wel een heel goede game. En zeker als je het voor wel niks kan gaan spelen als je Xbox Game Pass hebt. Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition is gebundeld met alle 7 DLC Challenge Tombs, extra wapens, outfits en skills, dus het is zeker geen slechte deal als je het mij vraagt. Ook geen slechte deal is dat Harold Halibut een Xbox Game Pass Day 1 game is. Harold Halibut is een verhaalgedreven adventure game dat de focus echt op het verhaal legt en dus iets minder op de gameplay, want echt veel diepgaande gameplay is er niet.
Maar wat de game in gameplay ontbreekt, maakt het meer dan goed in charme. De hele game is namelijk in een soort van claymation-stijl gemaakt. En dat deed me op de eerste instantie eigenlijk redelijk hard denken aan Wallace & Gromit. En dat is een goede zaak. Wel, in Harold Halibut speel je als Harold, een assistent voor Jean Moreau, het hoofd van het onderzoeksteam van het ruimteschip Fedora 1. Een soort van ark voor de mensheid nadat het de aarde heeft moeten verlaten tijdens de nieuwe Koude Oorlog. De Fedora 1 is alleen gecrashed in een buitenaardse oceaan waar het nu al meer dan 250 jaar verborgen ligt. Het is Moreau's missie om het schip terug boven water te brengen en naar een drogere planeet te vliegen. Harold Halibut is verkrijgbaar op PC, Xbox Series S en X en PlayStation 5 en zoals eerder al gezegd, is gratis speelbaar via Xbox Game Pass. De Epic Games Store heeft nog tot en met donderdag 17 uur, morgen dus, het uitstekende Ghost Runner weg. Het enige dat hij daarvoor moet doen is naar de Epic Games Store gaan. Daarna geeft het een week lang twee games weg, namelijk The Big Con en Town of Salem 2. Amazon geeft deze maand ook meerdere games gratis weg, namelijk Chivalry 2, maar daarvoor moet je wel de code gaan inlossen via de Epic Games Store. En Fallout 76 op PC en Xbox en daarvoor moet je een code gaan inlossen op de Windows Store. De timing voor die laatste is wel heel toevallig samen met een zekere Fallout TV-reeks die deze week op Amazon Prime Video verscheen. Ik vraag me af of dat er iets mee te maken zou kunnen hebben. Heel toevallig. Eén iets is wel zeker. De Fallout TV-reeks is echt goed, dus als je Amazon Prime TV hebt, ga gewoon kijken. En daarmee kan ik het nieuws van de voorbije week, of wel iets meer dan de voorbije week, afsluiten. De video is een pak langer geworden dan ik gepland had. Er is dan ook een pak meer werk ingekomen dan dat ik mij herinnerde van die oude recaps. Ik bedoel, ik wilde deze video eigenlijk maandag al uitbrengen en we zijn nu woensdag. Ja. Wel, als je tot hier hebt gehaald, bedankt voor het kijken. Als je de video leuk vond, laat dan zeker een like na en misschien kan je dan ook op de subscribe-knop gaan klikken. Dat zou heel lief van je zijn en dan zie ik jou misschien volgende week terug. Tot dan!